Maar ik heb altijd pech, ik, hè? Ja, ik heb nog nooit, heb ik een vriendinnetje gehad, helemaal nog nooit. En ons moeder zei, jongen, jij moet volhouden, want wij zijn volhouders. Wat dit betreft hebben wij de Camille Eurlings mentaliteit. Wij slaan ons er doorheen. Hey, maar nog nooit heb ik een vriendinnetje gehad. En ons moeder zei, dat gaat ook nooit gebeuren. Zeker weten. Of zoals ze bij het Joegoslavië-tribunaal zeggen, daar kun je vergif op innemen. Nog nooit heb ik een vriendinnetje gehad. Ja, ene keer. Toen studeerde ik in Groningen. Toen had ik een mesje, dat ging met mijn wandel in het park. En toen regende het zo hard dat wij allebei zeiknat waren. Hey, toen trok ze me mee de studentenkamer in. Toen kleedden ze zich helemaal uit. Gooiden ze die natte kleren over de computer. Kwam ze zo voorbij lopen. Nou, toen heb ik mijn ogen goed de kost gegeven, ja. Ja, want ik ben dol op computers. Ja, met de computer, dat doe ik allemaal leuke gedichtjes maken, ik, hè? Ja. Zo heb ik een gedichtje geschreven voor onze papa. Vader vond in de loop van zijn geweer wat wittig pluizig dons. Bleek dat hij zijn kogels had verwisseld voor mijn moeder de tampons. Toen hij haar dat vertelde, zei zij, ook ik schrok me vanochtend rot. Want toen ik een heel klein scheetje liet, schoot ik meteen de hond kapot. En toen kwamen we hier aan vanmiddag, toen zei ons man, wat jij gaat doen, het is vanavond de eerste keienkletsavond. En dan ga jij maar gewoon een liedje zingen daar, want misschien zitten er nog wel leuke meisjes of zes dansmariekers die jou... Helaas op een feestje, toen had ik lol. Ik danste en lachte en ging uit mijn bol. Maar twee uur later, toen merkte ik pas dat ik op een begrafenis was. Ik heb altijd pech. Hey, ik heb altijd pech. Als heel de wereld zou vergaan, dan zul je nog zien dat ik blijf bestaan. Dames en heren, we zitten nu op het punt dat u mee mag klappen en mee mag zingen met z'n allen. Ik heb altijd pech. Allemaal! Ik heb altijd pech. Als heel de wereld zou vergaan, dan wil je dat ik blijf bestaan. Dames en heren, Peter Gondans van de Keienbijters, die belde mij op. Hij zei, beste Wilbert, ik denk dat de mensen in Helmond het kei leuk vinden als jij bij ons komt optreden. Ik heb altijd pech. Ik heb altijd pech. Allemaal! Als heel de wereld zou vergaan, dan zul je nog zien, dan zul je...